Met al die ouders. Die tuin, is dit nou hier achter die tuin zo? Want ik heb namelijk een uurtje vrij. Ik denk, nou, ik laat me even dat pakken. Russische en Poolse hoeren zijn, het is hier achter bij die Everickplik. Ik heb wel eens tegen hem gezegd, nu je wil de haren er een beetje af zijn, zou je eens een leuk meisje moeten zoeken. Misschien een vrouw die er is als je thuis komt. Neem hem ook, dit zijn vaak die tandloze meiden, want je zit aan de spullen. En die tandloze meiden, die gaan net in de voeien niet die tanden tegen je vooruit aan kletsen. Dus dat is wel lekker. Ik zou het bij mezelf ook kunnen doen, dat kost het niks, maar ik ken er niet bij. Ik zie mijn eigen afzuigen, maar er zit nog een buik tussen. Mijn man die was vroeger ook een wilde. Maar om 6 uur begon toch altijd zijn maag te knorren. Dan gaat dat wilde er vanzelf wel af. Ik heb ook tegen hem gezegd, een man die niet thuis komt bij een vrouw, die komt ook nooit thuis bij zichzelf. Het zou zo leuk voor hem zijn als hij een keer een vriendinnetje had. Wat ik eigenlijk nooit snap is dat zo'n lieve jongen geen meisje kan krijgen. Die Poolse meiden die trekken die vooruit naar achter. Er zit er nog zo'n kaaskrans in, die knetsen ze eraf. Gewoon met hun tandvlees. Kijk, een Hollandse vrouw die bijtelt hem weg met de tanden. Voor die Poolse meiden. Lachen. Tanden eruit. En dan kunnen ze met hun tandvlees, met hun kums, kunnen ze die hele kopkaart eraf halen. En dat kost een meiertje. Maar je bent wel helemaal schoon beneden. Het is soms net zoals de indruk of de meisjes vandaag de dag bij een man eerst naar zijn portemonnee kijken en pas daarna naar zijn gezicht. Een vrouw die een lief gezicht niet kan onderscheiden van een kwade inborst, die trouwt uiteindelijk met een slecht hart, zeg ik altijd. Joegoslavische hoeren. Ja? Allemaal Oosten, hè? Allemaal de Oosten. Maar ze hebben toch geen zin te maken, dus kun je de mooie. Kun je hem erin dragen. Dus 2 keer links. Ronnie. Don't yell at my son. Don't yell at him, you hear me?